Ik huur wat zoveel talen. Als ik naar de winkel ga en ik zie ik heel veel mensen, Waar geen mens meer van verstooi. soms voel ik me een vreemde op mijn eigen plekje grond en rij ik met mijn winkelkarke Wat onwennig rond. Want al die Polen die ook heel veel naar de Aldi gaan, die zitten in het weekend samen bij de Lidl staan. Om me heen zoek ik naar mensen waarvan ik de namen ken. Ik kan zoeken waar ik wil, maar ik zie er geen. Genne Jacobs, Nee, Genne Jansen, Genne Joerste is te zien. Genne Pauwels, Genne Pieters en ook Poelse evenmin. Maar Kadafs niet Boris Dinja, Dorik Christila, Borik Frantis Varga, Wojtila, Baran Brandis Pirla, Pitri Pironek, Varus Mikosino, wie zijn protstilek. ai, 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 ai. De Centerparks toeristen, gezet ze aan Pommier. Die vakantie Calvinisten, die gekende anarchlier. Heel af en toe huur ik hier nog een Amsterdams accent. Of zie ik een in trainingsbox getatoeëerde vent. Nou zie ik heel veel auto's met een witte nummerplaat. Ze laaien stapels blikken met het goeikoopste gerstenaad. Waar is toch van het end? Hoe zal dat toch weer gaan? Welke namen kwamen er in ons telefoonboek bij te staan? Krafsni Boris Dinja, Dorek Christila, Borek Frantis Varga, Wojtila, Baran Brandis Pirla, Pitri Pironek, Varus Mikosinovic en Protstilek. Maar nou is een goed moment, Wim. Ja, dat is eigenlijk, ja, Samenzang. die samen zo. Ja, luister, jullie hebben het refreintje op allemaal 2 keer gehuurd. Hè? Dit is een echte meizinger. Maak Dus de deur maar toe. wat let u toes? Kraf. Als die Boris Dinja, Dorek Christila, Borek Frantis Varga, Wojtila, Baran Brandis Pirla, Pitri Pironek, Varus Mikosinovic en Protstilek.